Goedendag iedereen aan de grensovergang België met Nederland. Dus meer bepaald hier Kapellebrug-Hulst. Nog even interessant, de brandstofprijzen. Dus meer bepaald hier aan de linkerkant het pompstation te Stekene. En even verder hier de Kapellebrug kan ik even vergelijken. Dus zie hier de beelden. De benzinetarieven hier op deze 14 oktober 2023, dus bij Gabriels. Benzine 1,65, €1,65. Diesel €1,79. En zoals je ziet terug, vele Nederlanders hier komen tanken. Vlak van de Oost-Zeeuws-Vlaanderen. Het is hier vlakbij de grens. Want na de grens is het een pak duurder. Ik zal het zo dadelijk ook even in beeld brengen. Zo, ik ben hier nu aan de pomp op de locatie van Nederland, dus Hulst-Kapellebrug. Zoals je ziet hier het volk, het is bijzonder rustig. Het tarief hier momenteel ja, 1,99, €2 benzine, diesel 1,75, €1,75 dus.